so it's fine. Ik kom van die kant volgens mij. Maar ik kan dat niet. En nu is het opeens weg. Ja. Zoek je mij, ben met mijn crew te vinden in de 06 met mijn capuchon op. Rijgersbosstation met drie kippetjes, een patatje met en een capuchon. Al die niggers kijken nu jaloers, want ze zouden willen dat het andersom was. Zeg je eerlijk broer, als ik het dit en niet zou doen, ik zou dan net niet weten. Welkom bij mijn docu. Full ear. Enjoy the movie. Sing, Don't You Wish Your Girlfriend Was Hot Like Me for me. Ik wil dit een kunstwerk maken. Je verpest mijn creatie. Ik wil niks. Je kent het wel toch? Heb je nooit Norbit gezien? Wat? Heb je nooit Norbit gezien? Met Eddie Murphy, de gast waarop je lijkt? Nee. Is het film, ja, hè? Ja. Ik heb sowieso niet veel films. Fair enough. Mijn leven is al een film. Dat is een bad line. Hey, spiegel. Ik wil zo'n ding. Dat is pittig cool. Ja, we wilden weer albumcover creëren on our own. Dus we liepen rond bij Amsterdam Centraal Station. Toen vonden we een paar mooie dingen. Toen kwamen we op ideeën. Dat geel, het groen. Kijk, dit is kunst. Wegens omstandigheden is deze doorgang tijdelijk. Yes. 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 Je doet je fiets op dit ding. Oh, je trekt naar beneden. Maar het klinkt niet goed. Jawel, je moet gewoon een beetje pauze zetten. Okay. Don't be scared. Wat zie je het eruit, man? Rood. Kom eens hier. De reflexive. Ja, het is reflective. Het ziet er pittig cool uit, vind ik. Oké. Dashpoint O. Dat is pretty funny. Ik heb lang geen Dashpoint O meer gezien, man. Ik ook niet. Soms is het er, soms is het niet. It's life. Ik haat de flexiveness. Kijk. Ja. Hè? Oh, ga je bij de spiegel staan? Wat wil ik? Je wil toch dat dit reflecteert? Nee. Wat wil je dan? Dat geen reflectie. Precies. Maar ik dan vind... moet je licht zoeken. Moet je het helderste lichtje zoeken. Dat is denk ik daar of zo. Maar dit licht is te donker. Dus je gaat altijd reflecteren. Right. Maar je kan ook gewoon bij de witte pilaar staan. Yeah man, de volgende keer komen we hier met Roos. Met de vrouw of? Met de Roos als een bloem. Gedachtes. We zijn altijd bezig met gedachten, man. Maar ga maar niet meer focussen op dat. En op nieuwe dingen. Alles op gevoel. Alles op emoties. Weet je? Ja. En dan de kleine boys. En dan de kleine homies. In de 11.06 op die open dingen. Zeg nou iedereen die dat luistert. Voel. In de vrede eenheid. Zo de positiviteit en de negativiteit. Lizzy. Maar. Waarom kijk je me aan? Documentaire? Ja toch. Documentaire? Wat? Wie ben jij? Is het documentaire? Ik zeg gekke documentaire. Documentaire. Al wat je voet is kijken. Okay. Zie, dit is heel erg. Ik stel hem voor, ik zit thuis. Ik weet dat ik toch niet echt. Alright. Ik heb de keys net een dope willen. Ik heb de keys, noem maar Alicia. Ik heb de keys met de piano. Ik voel dat ik iets ben vergeten. Als je dit afspeelt, dan lijkt het net alsof we buiten zijn in dit gebied. Is great, is cool. Of dat het hier was. Als het hier niet is, is het weg. Kijk daar. Oh, cool. Hoe wil je het beeld? Wil je dat ik daar sta en dat ik dan deze muur erbij film? Of wil je dat ik alleen de boom heb? Wil je dat ik juist andersom doe, dat jij daar staat en ik hier sta? Yeah, check die covers dan. Yeah, we hadden een paar foto's gemaakt en uiteindelijk de beste uitgekozen. En ja,
voelt dat fijn als je zelf dingen doet. Dan voel je ook de voldoening wanneer je het eindelijk hebt bereikt. You know? Yeah. Hallo kijkers van deze documentaire. Zo zie je maar dat je een hele mooie albumcover kunt maken. Door gewoon goed te kijken om je heen. Dat moet zijn. Toch, Henny? Yeah. Ik ben niet meer bang meer om te falen. Ik ben niet meer bang meer om te falen. Ik voel al die kracht op mijn dalen. Voel de energie al in mijn aders. Ik ben niet meer bang meer om te falen. Ik ben niet meer bang meer om te falen. Ik heb al mijn kracht opgeladen. Ben er lang niet bang meer om te falen. Ik ben al lang niet bang meer om te falen. Ik spit alleen maar vuur, je moet de brandweer voor me halen. Noem me superheld, zie. Er is geen andere benaming die ik zie. Voor mezelf, mijn inspiratie kan ik halen. Kan het echt niet anders zeggen, want ik heb helemaal niks aan die rappers. Aan die dames ook niet, die willen aan me trekken. MC Lucy hier, jullie gaan beseffen. Alweer terug met een nieuwe tape. Nieuwe love en nieuwe hate. Maak een even muziek voor de views en fame. Maar dat in mijn hoofd dat ik er voor jullie deed. Hoe denk je ooit dat je aan het top komt? Vind je juist wanneer je omhoog gaat, die drop. Dat ik het moment dat ik daal doop. Dat ik het moment dat ik vader doorvoel. Mijn motivatie ook nog, kom er niet aan mezelf door van mijn oma. Familieleden hebben al een hoop, zo begin niet aan met te denken als je samen bent topnotch. ¿Cuál es tu mayor miedo? Het is mijn leven. Het is niet eens een keuze meer. Het is niet eens een keuze zeggen wat ik moet zeggen. Het is mijn leven. Daarom doe ik het zoals ik het doe. Dat is hoe ik in het leven. Je moet genieten van het leven. Altijd. Maar je moet ook je verantwoordelijkheid nemen. Lach je. Misschien word ik langzaamaan gewoon een beetje gekker. Of ben ik gewoon mezelf en is mijn leven weg zo. Zie jou de boys op een van vroeger zo van in je rembo. Maar de teksten die ik schrijf heb jij niet eens in petto. Ik heb niet in petto, dus ik maak geen grappen. Dan hadden het als mensen me horen, ze meteen lachen. Ik was gisteren bij een meid, ze wou meteen lachen. Dus ik laat haar nu voorlopig zitten als meteen lachen. Dat is goede footage, man. Ja, is het. Oh, Margaret. Heb je ooit gepeteld? Nee, ik wil het wel doen. Sowieso iedereen bedankt voor het bekijken van mijn documentaire. Dankjewel voor het streamen van mijn tape. En als je het nog niet gecheckt hebt, ga het nu checken. Maar ja, alleen maar liefde, alleen maar positiviteit. Voor de rest wil ik niks horen. Ja, ik dacht even wonen was de konst op zijn flow. Maar doe ik het speelt, dat shit en iemand anders doet het zo. Alles wat ik schrijf blijft erbij en is van een ander niveau. Maar ze kijken me nu aan alsof ik ineens veranderd ben of zo'n vak. Waar kan je nog fucking spieken? Maar ik moet je nog vertellen, maar ik wil zo. Kon ze soms niet op een gouden poen? Ja, ik dacht van wat was de kans op de vloer. Ja, ik dacht van wat was de kans op de vloer. Maar doe ik het spitten dat je het met anderen doet zo. Als we alle niveau. Kijk, en als ik ineens veranderd ben of zo. Ja, ik dacht van, wanneer was ik anders op de flow? Speet het de shit die met anderen doet het zo. Schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu aan alsof ik ineens veranderd ben of zo.
Ja, ik dacht van, wat nou als ik anders besloot? Speel dit de zitting met alles doet het zo. Vergelijk met je bijs van een ander niveau. Mensen kijken me nu hard of ik ineens veranderd ben of zo. Dus op de mic dus je weer. I'm not doing it right. Ja, ik dacht van, wat nou als ik anders besloot? Want ik speel dit de zitting met alles doet het zo. Vergelijk met je bijs van een ander niveau. Mensen kijken me nu hard of ik ineens veranderd ben of zo. Ja, ik dacht van, wat nou als ik anders besloot? Ja, ik dacht van, wat dan was ik anders op de flow? Speelt het in zitting niet met anderen te doen zo. Schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu alsof ik ineens veranderd ben of zo. Dus je op de mic, dus je weet hoe het gaat. Jullie weten ook hoe het moet. Alle raps op tappen, ik ga niet op jullie wachten, want ik heb geen tijd verder gedoe. Ze zeggen me, Lucie, hoe kom je in de naam? Ik ben op stok. Ja, ik dacht van, wat dan was ik anders op de flow? Doe ik speelt het in zitting niet met anderen te doen zo. Ja, ik dacht van, wat dan was ik anders op de flow? Doe ik speelt het in zitting niet met anderen te doen zo. Alles schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu alsof ik ineens veranderd ben of zo. Ja, ik dacht van, wanneer was ik anders op de flow? Speelt het in zitting niet met anderen doet het zo. Schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu alsof ik ineens veranderd ben of zo. Ja, ik dacht van, wanneer was ik anders op de flow? Anders op de flow, man. Ja, ik dacht van, wanneer was ik anders op de flow? Maar ik speel het in zitting niet met anderen doet het zo. Schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu alsof ik ineens veranderd ben of zo. Dus je op de mic, dus je weet hoe het gaat. Jullie weten ook hoe het moet. Omgedraaid nu 180. Je moest eens weten wat die meid zei. Ze zei me niemand houdt mij bij. Ik heb die connecties al lang gemaakt. Jij zoekt nog steeds naar die wifi. Mensen weten al, ik ben niet te grijpen. Ik zonder mezelf af, want ik zie ze slijmen. Je trapt deuren open op agressieve wijze. Maar schaal voor je open als je op mij lijkt. Misschien ga je me vinden met mijn capuchon af. Op het einde maar met de Jill's fles. Maar alleen in de zomer. Elk andere seizoen is hier op een sippen van Marcusa. Want ik kan niet zonder. Ja, ik dacht van, wanneer was ik anders op de flow? Want ook een speed is een shit en niemand anders doet het zo. Dat wat ik schrijf dat je bij is van een ander niveau. Mensen kijken me nu aan alsof ik ineens veranderd ben of zo. Lucie op de mic, dus je weet hoe het gaat. Jullie weten ook hoe het moet. Alle rappers stappen achter. Ik ga niet op jullie wachten, want ik heb geen tijd voor de gedoe. Hey, ze zeggen me, Lucie, hoe kom je aan je naam? Heb je nog gestolen van een meid of zo? Nope, maar misschien stil ik je meid wel zo. Die niggas zijn niet op mijn level. Ik zei het jullie al sinds 5 AVO. We hebben dat talent, maar we grinden ook. Je stutje vindt je tracks, maar niks. Dat is gek, ze vinden mij dope. De laatste tijd is mijn perceptie op het hele leven alleen maar oppervlakkig. Het is omgedraaid nu. Wat is je grootste angst? Waarom ben je zo bang? Wat? Lucie, kom maar eens naar de eerste. Wat is je grootste angst? Lucie, waarom ben je zo bang? Heb je er al over nagedacht? Wat is meer? Ik denk nu echt alleen aan donkere dingen. Hoe ga ik de liefde tussen ons verbinden? Jij bent vrolijk en denk niet aan me. Ik ben emo though, zonder jou word ik misselijk. Ik speelde stoer, ik was de man. Was ervan overtuigd, er is niks aan de hand. Maar het was een façade, ik haat de schade die ik heb veroorzaakt en langzamerhand voelt het alsof ik mezelf verlies. Mijn grootste angst, je bent er niet. Je hebt me verlaten, want je vindt me zielig. Ze zegt, Lucie, emoties verwoord je als geen ander. Maar het probleem is, je laat ze never see. Mijn grootste angst is dat ze zegt dat ik niet ben wie ze had verwacht. Mijn grootste angst is dat ze zegt dat ze dacht dat ik anders was. Mijn grootste angst is dat ze zegt dat ik niet ben wie ik denk te zijn. Mijn grootste angst is dat ze niks zegt, me niet meer spreekt en verdwijnt.